is uw relatie met mode tot stand gekomen? Mijn relatie met dat is van jongs af aan. We hadden toen de winkel aan de Judenbreestraat toen, Lincoln. En wij woonden boven in de winkel. En het is een familiebedrijf, dus we moeten helpen. Ja. We moeten helpen. Je kan zeggen dat het me met de pap ingegoten is. Ja. Want je begint, als je jong bent, ja, je begint te helpen met de werkplaats. Als die mensen klaar zijn, als de werknemers klaar zijn naar huis, moet je helpen opruimen, ja. moet je helpen schoonmaken. En zo is het begonnen. En naar gelang de jaren vorderen, dan voel je je toch voor het vak, Ja. wat het kleermakersvak, zo ben je toch, je gaat door ermee. En Mary, en hoe is jouw interesse in mode begonnen, zeg maar? Eigenlijk kan ik zeggen, net als u, vanaf jongs af, want mijn moeder is modiste. Okay. Dus ik zag haar bezig zijn. En eigenlijk wist ik niet waarmee ze bezig was, maar ik deed er gewoon na. En toen maakte ik dan kleding voor mijn poppen, mijn Barbie poppen. Dus eigenlijk is het zo begonnen. En, het is toch ongeveer hetzelfde, ja. want je hebt het in huis. Ja, precies. Ja, dus zo is je interesse ook gegroeid ja, dus, voor mode. ja, dus eigenlijk, ja, onbewust deed ik het. En hetzelfde wat ik nu doe eigenlijk. Met kledingontwerpen, fashion shows en zo. Ik weet nog dat ik een soort van events organiseerde voor mijn poppen. Ja, Het is gewoon een runway. Ja. Maar ik wist niet eens waarmee ik bezig was. Dus, maar nu daar ik terugdenk, dan denk ik dat ja, het moest gewoon dus zo die zijn. interesse was er al en het kwam eruit. Ja, maar je was precies. je niet van bewust Ja, precies. wat het eigenlijk was. Ja. Maar nu, hoe je ouder bent geworden, Weet ik gewoon weet je wat ik doe. wat in je zit, Ja. is eruit gekomen. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.